Ik ben Wesley Sonck en dit is mijn replay, gepresenteerd door Panini. Mijn eerste doelpunt in eerste klasse. Ik weet nog goed dat ik op het laatste moment werd bij de A-kern geroepen om het feit dat er een blessure was en dat ik zo kon meegaan om op de bank te zitten in en tegen Genemal Ekeren. Dat ik me dit nog kan herinneren, dat die bal per toeval, dat is achteraf per toeval, ja, voor mijn linkervoet kwam en dat ik dacht van... Je hebt dit al zoveel op training gedaan, trappen, wreef naar beneden en een klein beetje geluk ging die binnen. Dat is best wel oké gedaan, moet ik zeggen, voor een 19-jarige. Ja, best wel tevreden, echt wel heel tevreden. Sonck maintenant, et qui marque le numéro 3, mais Molenbeek joue de manière exceptionnelle cet après-midi. Ja, eigenlijk heel straf, dit had ik op school geleerd. Dat is een beetje mijn handelsmerk geworden. Flik, vlak, salto, achterwaarts. Achteraf nog redelijk veel gedaan. Ik zei ja. Ze hebben mij dikwijls afgeraden. Ze hadden gezegd van doe dat niet meer. Dat is niet goed. Opletten voor blessures. Je rug, je enkels, je knieën. Maar ik ben het blijven doen. En ja, ik vond het eigenlijk wel leuk om te doen. Ja. Oh, Sonck est seul là-bas, le ballon est bondissant, la reprise du pied gauche. Il est tout aussi bondissant, Wesley Sonck. Dit is de eerste keer dat ik de doelpunten terugzie sinds ik weet dat ze bestaan. Ik heb ze nooit meer gezien. Ik wist dat ik 3 goals had gemaakt tegen Lokeren. Ik kon me dat ergens nog herinneren, want iedereen zegt, ja, jij weet al je goals, maar dat is dus blijkbaar niet. Goed kijken wat ik doe bij Erik de Vlaanderen. In de sprint raak ik het been van Erik de Vlaanderen, later ook mijn ploegmaat geworden bij de nationale ploeg. Ja, ik denk nu met de VAR zou dat misschien wel een overtreding kunnen geweest zijn, maar ik vond het toch wel netjes afgewerkt. Binnenkant voet. Ja, dat weet ik nog. Racing Genk moest kroen. 5-4. Met rechts, met links en met hoofd. En binnen tikker was met... weet ik niet meer. Englebert pour le centre, vers Sonck. Et cette fois-ci, c'est au fond du but. Ja, afscheid van, afscheidswedstrijd na de dood van François Sterkelee. Ja, het was een wedstrijd die eigenlijk nooit had mogen gespeeld worden, had ik het gevoel. Ik denk dat we allemaal, alle spelers in de ploeg, het erover eens waren dat dit had nooit mogen gespeeld worden. Het is wel een mooie goal, vind ik zelf. Achteruit vallen, koppen. Ik ben niet iemand die heel snel emoties laat zien. Maar hier kon ik kon die niet bedwingen. Speciaal moment, echt. Ja, die zie ik veel. Ja. Slechte controle. Dat was echt een slechte controle. De sneeuw, Thibaut Courtois, rode bal, omhaal, misschien wel de meeste. De bekendste goal was ook doelpunt van het jaar in 2010. The old, the young. The bad and the good one.